Intro, het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of een entree. Welkom bij weer een spleksplint nieuw filmpje en pas op, het zal een actief filmpje zijn, waar we hier aan een trampoline jump zijn. Met Crazy Jonathan. Met Timo ook, met twee mannen hadden we er toing. En Brugge dat een of ander trampolinepark noemt dat. Jumpa Square of zo, ik weet het al niet. Ik ben er al eerder geweest, ben mijn net gebroken en het was te feest. En ik zei, hier moet ik met een camera mee naartoe pakken en hier een beetje filmen. Dan machten wij dat, en over een blok en tegen een muur. Maar kijk, mag het dan aanzetten, nee? En we zijn aan het filmen en hij kakt hier aan zijn broek. Kijk hier zijn we hier aan de Jumpa Square, maar hier kijk hier. Hey. En ja, we gaan jump, nee. Hier, Jonathan, zie je reed? Kijk. Deze iets zetten, hè. Met mijn Batman t-shirt. Ja, we lossen ze net breed. Kijk aan de andere niet, hier aan een basket. Hé, je mag dat niet aanhangen, nee. Kijk hier. Neem breed hier hun al af. Kijk, oh, hier leven we eigenlijk. Hier, doe ik koprol. Doe ik koprol. Of salto, ja, hoe noem je het? Kan je dat niet? Oh, ik kan dat wel met je. Doe ik vast. Oh. Nee, als je nou inspringt, hey, de trampoline van Hunter heet bozen. Die springen nu hun in de trampoline naar Hunter. Kijk, ik ga er een keer op springen. Hey, ik ga op je springen, hè. Ah! Jepla. Spring er ook, jongen. Oh, waar is het net gebroken? Ik heb nog gezegd, ik heb nog net gebreken. Echt zo. Je moet hard springen, nee? Hey, dat was goed. Ja, goed gedaan. Oh shit. Dat was dus. Allee, wat doe je nu? Dat was een frontflip en dat was expres. Ik denk dat er een frontflip in ziet gaan nu. Draait de rest een beetje aan over. Hierin. Ja, kijk, jij is weer aan het uitleggen, wij kan dat zo goed. What the fuck? Hey, het was echt clean. Ja? Dat is straks echt een wat is er gebeurd? Wat is er gebeurd met je zot, jongen? Voor ik weer in de moesbak nu. Oh nee, uit. Hier, en hoe ga ik naar daar springen? Met nou filmen. Ja. Ga maar chatten. En de landing. Wat een botsing. Oei. Zie je nou, nee, uit.
Backflip. Hey, je moet boven nu springen en goed hier springen. Wat denk je? Ja, wat je moet man deze schuurt, weet ik. Oh, ik kan tonen dat niet. Hé, maar die Pauline scheurt, hè? Arne de begeleider. Doe mij net, hè. Waar is het begin? Waar is het begin dan? Ik wat gaan doen. Niet maar dik. Oh, ik moet je Hij zit dat hier aan. Hey, keep bezig. Ik ga je dat doen en je moet dat. Ja. Oh shit. Fijn meisje. Kijk eens even, ja. Nu gaat het. Dan spring, boing, boing en ik ga daar even recht staan. Wat dan? Het is niet gelukt, Take 2. Steek 2, hallo, kom. Actie. Ja, ja. Het scheelde inderdaad niet veel. Take 3. Jepla. Oh shit. Nee, nee. Goed hè? Oh, fuck mijn longen niet. Ik had zat er water dat ik een pees dan. Ah, James Bond het niet hadden. Stel hè, peesje, hierin springt en die trampoline en hups en die moest... Arne Stuntman. Wacht zich eraan. Trampoline moesbak. Actie. Ah, mijn pols doen. Dat houdt er niet eens tegen hè. Een close-up. Met de bed aan de kant gaan. Oh, je moet die koprol, je moet vliegen nu, matje. Dat was de nieuwe salto van Daar gaat er niets van.